Koopvaardij Verstoor al in november liet een grote collectie van meer dan 1000 schilderijen, beelden en tekeningen nij. Ik kon net zo goed met kritiek omgaan, exposeerde daarom net al te vaak en bewaren haast alles thuis in Nuenen, dicht bij Eindhoven. Daar woonde mijn vader in een rijtjeshuis en daar stond alles van de zolder tot aan de vloer opgeslagen in de tuin, uitgestald. En nu moeten we maar hopen dat het hier in de schuur past. Om alles erbij te krijgen, wie nog een hele klus. In verskate vrachtwijn en containers is de hele collectie deze week naar de Gediek vervierd. Want al had Van der Rey je nooit wennen, die houden wobbot van Friesland. Dit is een typische Ko van der Rey? Ja, dit is ook een vroeger. Het is een Kaddish-zegger, zoals je dat noemt in het Jiddisch. Dit is een meneer die een stervensgebed uitspreekt. De werken worden eerst opslaan en kan er intussen een stichting oprichten. Ik denk dat het belangrijk is dat er in ieder geval een basiscollectie blijft bestaan. Maar ja, het is zo ontzettend veel. Daar kun je nog steeds heel veel in bruikleen geven of een tentoonstelling van organiseren. Of misschien zelfs wel verkopen. Ja, kun je dat bedoel je het verhalen om God te verkeerpje? Ik vind het wel belangrijk dat als mensen het echt mooi vinden, dat ze het ook moeten kunnen kopen. Bovendien zullen we die inkomsten nodig hebben om de stichting draaiende te houden. Hè? De bedoeling is om later dit jaar een beeldentuin te openen.